Voor Elias Mora moeten we naar Toro. En Toro is een, ook wel een bekend wijngebied in Spanje. Niet zo heel erg groot, 5000 hectare. Een uurtje of twee linksboven Madrid als je op de kaart kijkt. Ligt in dezelfde hoek als Ribera del Duero, maar brengt heel andere wijnen voort. En dat zit hem erin dat Toro ligt wat lager, het is er duidelijk wat warmer. En de bodem in Toro is in vergelijking tot Ribera del Duero wat rijker en vetter. Nou, traditioneel staat Toro bekend om hele krachtige, zware wijnen met heel veel kleur en heel veel alcohol. Dat is een stijl die deze wijn zeker niet verloochent. Maar Elias Mora weet dat op een hele goede, ik zou willen zeggen moderne manier tot stand te brengen. Waardoor die wijn absoluut niet vermoeiend of log wordt. Want dat was wel eens een kwaal waar vroeger de Toro-wijnen aan konden leiden. En daarmee is Elias Mora eigenlijk in de laatste 10 jaar een van de topnamen van het gebied geworden. En dat laat deze wijn eigenlijk ook weer heel erg goed zien.